Ja, Sam, een teleurstellend gelijkspel tegen FC Dordrecht. Wat is nu het gevoel wat bij jou overheerst? Ja, gewoon dat we heel onnodig hier eigenlijk 2 punten hebben laten liggen. Ik denk dat we de eerste helft heel goed speelden, heel veel kansen creëren. En ook de eerste fase na rust ook nog wel een aantal kansen krijgen. En dan moet je eigenlijk gewoon 2-3 naar voren staan. En dan heb je gewoon een goede, makkelijke avond, denk ik. Alleen ja, als je dat nalaat, dan weet je dat je soms met zo'n kleine marge in één keer de deksel op je neus kan krijgen. En dat gebeurde helaas. Ja, het verschil tussen de eerste en de tweede helft was wel echt enorm. Ja, klopt. Heb je daar zelf een verklaring voor waarom het zoveel minder gaat? Nee, ja. Ik vind het op het veld best wel moeilijk, zeg maar, om dat gelijk te zeggen, zeg maar, nu. Maar ik weet niet, ja. Ik weet het eigenlijk niet. Het is ook een beetje onverklaarbaar, maar het verschil mag nooit zo groot zijn. Want de eerste helft speelden we gewoon heel goed en hadden we Dordrecht gewoon de hele tijd bij de keel en kregen we veel kansen. En dan ja, is het wel bizar dat we de tweede helft zo wegzakken eigenlijk. Het is net dan het verschil met vorige week natuurlijk, dat jullie heel effectief zijn. En dat was vandaag in de eerste helft ook echt mogelijk, want jullie hebben voldoende kansen gehad. Ja, zeker. Ik denk als je de 2-3-0 maakt, dan speel je het net zo uit als vorige week, denk ik. En dan is er geen veldje in de lucht. En ja, dat is heel zuur. Ja, ondanks het resultaat toch even naar jezelf. Toch je eerste doelpunt ook hier op de Vijverberg, dan in dienst van de Graafschap. Zelfs 2 doelpunten. Hoe was dat gevoel bij de eerste? Ja, dat was wel lekker. Ook vroeg in de wedstrijd, volgens mij was mijn eerste balcontact zelfs. Dus ja, dat was een goed begin. Alleen ja, wat ik zeg, als we dat door hadden getrokken, dan hadden we hier met 3 punten gestaan. En dan had hij nog even wat lekkerder gesmaakt, zeg maar. Ja, tot slot. De laatste situatie is natuurlijk een strafschop. Misschien wel een dubieuze strafschop. Hoe heb jij dat in het veld beleefd? Ja, ik, in het veld heb ik het niet echt gezien, maar ik zag hem net terug. Maar ja, ik moet eerlijk zeggen dat als wij hem zo tegen zouden krijgen, dat ik ook niet blij zou zijn. Dus ik snap de reactie wel. Alleen ja, daar hebben wij voor de rest geen boodschap aan en ook geen invloed op. En na vorige week dacht jij, nu ga ik wel achter de bal staan bij de penalty. Ja, klopt. Ja. Ik wil sowieso altijd wel de penalties nemen. Dat heb ik op zich best wel redelijk vaak gedaan in mijn carrière. Dus, ja, dus,